De gemeente Goes wil de grote kerk kopen, maar niet iedereen is enthousiast. Ik denk niet dat wij als gemeente dit soort dingen op ons dak moeten halen. En verder in deze uitzending. Ineens was daar het Noorderlicht. En Hulst op zijn kop voor het WK. Goedenavond. De VVD in Goes is tegen het plan van de gemeente om de Grote of Maria Magdalena-kerk te kopen. Het hoort niet bij de taken van een gemeente, vindt de fractie. En bovendien zijn de financiële risico's groot. De gemeente is zich daar bewust van, maar ziet geen andere optie. De Grote Kerk in de Goes, zoals die hier wordt genoemd in de volksmond, ja, ooit gebouwd in de 15e eeuw. Vooral natuurlijk gebruikt voor kerkdiensten, maar de laatste jaren ook voor heel veel events. Maar toch kan de eigenaar van de kerk, Protestantse Kerk Nederland, de kosten van de kerk, het onderhoud, niet meer betalen. En daarom wil de gemeente nu het gebouw kopen. Ja, de Protestantse Kerk Nederland, die de kerk nu in eigendom heeft, die merken natuurlijk zelf ook dat een monument van deze omvang heel lastig financieel te bolwerken is. De stichting die doet altijd zijn uiterste best om er een goed programma aan vast te binden. Maar het is voor zo'n monument qua business case onmogelijk om zwarte cijfers te schrijven. En dan zie je toch dat de facturen altijd weer links of rechtsom bij de gemeente wordt gelegd. En vanuit die hoedanigheid hebben wij gezegd, luister, als we dan toch weten dat we het moeten betalen, dan is het ook wel gewoon handig om vanuit de regievoering die kerk ook in eigendom te hebben. Maar dat ziet de VVD in Goes totaal niet zitten. Bent u bang voor een financieel risico als de gemeente de kerk koopt? Absoluut. Ja, absoluut. Ik ben daar niet gerust op. Met de beste bedoelingen van alles en iedereen. Ieder uur wat die gemeente erin steekt, dat wordt gewoon betaald. Hoe dan ook. We hebben toch, laten we wel wezen, de democratie is mooi. Maar soms kost het veel geld. Ja. En ik ben daar op mijn dood van in dit geval. Ik denk niet dat wij als gemeente dit soort dingen op ons dak moeten halen. We hebben ook, hoe zal ik dat netjes uitdrukken, niet altijd de ambtelijke capaciteit om alles waar te maken. We lopen links en rechts al tegen de grenzen en dan pakken we er nog iets bij wat ook niet tot onze kerntaken behoort. Nee. Ja, wij hebben daar echt hele grote twijfels bij. We willen er best aan helpen, we zitten er positief in, maar aankopen, dat is wel eigenlijk een soort van no-go. Ik durf het risico aan, wetende dat het veel geld kost om die over te nemen. Ik weet ook wat voor meerwaarde de kerk biedt voor de Goesenaren. Je gaat hier geen appartementen in bouwen. Ik denk dat er weinig Goesenaren zijn die voor die business case een zaak willen maken. En vanuit die hoedanigheid en met de inschatting die we hebben gemaakt wat het jaarlijks kost, durf ik dat wel degelijk aan, ja. Maar het financiële risico dat de gemeente zal lopen is niet het enige waar de VVD voor vreest. Ik denk dat we er ook een soort precedentwerking mee scheppen. Ja, op het moment dat we, ik zou bijna zeggen, chargerend, elke kerk die in de problemen komt gaan overnemen, dan denk ik dat we als gemeente ook een probleem hebben. De kerk in Goes is een markant gebouw. Niet alleen voor Goes zelf, maar voor heel Zeeland. De kerk is gebouwd als een kruisbasiliek, een zeldzaam type in Zeeland. Volgens de wethouder is er dan ook geen andere mogelijkheid om de kerk te behouden dan zelf aan te kopen. Ik denk dat er weinig alternatieven zijn. En dat is een beetje het punt, want of je neemt hem over, of je geeft hem aan een andere monumentenstichting en doet daar heel veel geld in een potje. Waarna ze na 10 jaar alsnog bij de gemeente aankloppen omdat het onderhoud niet meer bekostigd kan worden. Of je laat hem inderdaad transformeren naar een andere functie. En ik denk dat daar ook heel weinig Goesenaren op zitten te wachten. Komende donderdag wordt het plan besproken in de gemeenteraad. Een definitief besluit wordt in februari verwacht. De dreiging van Donald Trump met nieuwe importheffingen zorgt voor nervositeit in Zeeland. Vooral bedrijven die landbouwmachines of chemische producten naar de VS exporteren, houden hun hart vast. Het is volstrekt onvoorspelbaar wat Trump gaat doen. Vandaag zegt hij 10, morgen zegt hij 25 en misschien overmorgen is het weer weg. Je weet het niet en wat heel slecht is voor economie is onzekerheid. Toch zouden de heffingen vrij simpel te omzeilen zijn via onze zuidenburen waar de tarieven niet gelden. De route via België is gewoon heel makkelijk, zeker vanuit Zeeuws-Vlaanderen naar Amerika exporteren. Het is een klein bochtje extra, maar niet een wezenlijk extra probleem. Ondanks de simpele sluiproute vindt Impuls Zeeland dat we Trump een koekje van eigen deeg moeten geven. Ga bijvoorbeeld in telefoons kijken van Amerikanen die Europa binnenkomen. Ben je positief over Trump, dan kom je Europa niet in. Het is een beetje flauw, maar dat is wel de manier waarop Amerika het doet. Trumps importheffingen gaan volgende maand in. Het was een spectaculair gezicht gisteravond laat en vannacht. Het Noorderlicht was in onze provincie heel goed te zien en dat gebeurt niet vaak.
Veel mensen trokken erop uit om foto's te maken van het spektakel. Westkapelle is daar een populaire plek voor. Fotograaf Romina Spies woont daar en bedacht zich geen moment toen ze hoorde dat het Noorderlicht goed te zien was. Ik lag netjes in mijn bed om 10:00 en toen zag ik allemaal van die alerts langskomen. Dus ik dacht, we gaan toch eens kijken vanuit mijn raam. En je zag gewoon een hele groene gloed. Dus binnen 5 minuten stond ik net als de rest van Westkapelle ongeveer op de dijk. En ja, dat was een prachtige show. Dus we hebben hier gestaan volgens mij van 10:00 tot 1:00 s'nachts. En van jong tot oud, iedereen stond hier met camera's, telefoons, zelfs met drones. Dus het was echt een spektakel gewoon. Zou het vanavond weer prijs zijn, denk je? Nou, de app geeft wel aan dat er kans is, maar er is ook bewolking. Dus ik zou zeggen van pak je camera, gewoon begin van de avond, ga even kijken naar buiten of je iets ziet. En hou het in de gaten en hou gewoon social media in de gaten en andere nieuwssites. Want zodra het gespot wordt, dan zie je het gelijk online. Sluis gaat optreden tegen de illegale verhuur van 2 panden in Schoondijken. Omwonenden hadden beeldmateriaal om dat te bewijzen en trokken aan de bel. Vorige week is de gemeente gaan controleren. In de panden mogen 4 mensen wonen, arbeidsmigranten. Maar in een van de panden wonen er 10, werd geconcludeerd. De eigenaar moet nu 6 mensen ergens anders onderbrengen. Zondag wordt een boek gepresenteerd over de geschiedenis van de Joodse gemeenschap in Zeeland. Het is het eerste boek van de stichting Het Etty Hillesum Huis in Middelburg. Het is betaald via crowdfunding. Het boek heet Iedereen kon het zien, 24 maart 1942. Wat er op die datum gebeurde is dat alle Zeeuwse Joden op transport werden gesteld naar Amsterdam. Ze moesten allemaal in Amsterdam gaan wonen. Dat was maar tijdelijk, want daarna moesten ze naar Westerbork. En ja, wat er daarna gebeurde, dat is de echte Holocaust. Werden ze op transport gesteld naar Oost-Europa, de concentratie- en vernietigingskampen. Dus het hele overgrote deel van die mensen is omgekomen daar. De gebeurtenissen op 24 maart 1942 werden nooit eerder zo gedetailleerd beschreven. De stichting Het Etty Hillesum Huis hoopt meer boeken uit te kunnen brengen over Joden in Zeeland. Nog 1,5 week, dan begint het WK veldrijden in Hulst. Nou zijn ze daar wel wat gewend met de vestingcross, maar wat er nu allemaal op en rond de vestingwallen verrijst, omwonenden kijken hun ogen uit. Belangstellenden komen deze dagen maar wat graag bewonderen wat er in Hulst gebouwd wordt. Deze week krijgt het parcours van het WK veldrijden en alles eromheen echt vorm. Het spectaculairste is eigenlijk wel hoe ze dan dit zo van bijna niets, ineens zie je dat groeien. En dan ja, die spectaculair over die drassige stukken die er zijn. En dan die pontons natuurlijk. Hè. Dat wordt iets moois hoor. Het is niet de eerste keer dat we komen kijken nu. Een paar weken geleden begonnen ze al met de paaltjes en zo. Dus, Het wordt steeds groter. Het wordt steeds groter. Ja, zo groot is het nog nooit geweest natuurlijk. En weet u al waar u staat? Jazeker, ik sta hier op de arena-tribune. Daar kom ik dus aan. We mogen over het hele terrein lopen. Maar we hebben weekendkaartjes voor de arena-tribune. Het enthousiasme over het WK wordt breed gedeeld onder de Hulstenaren. En de organisatie is trots op wat er neergezet wordt. We zijn best zelf ook wel onder de indruk van wat er nu al staat. Het is natuurlijk nog 2 weken tot het evenement, maar het ziet er fantastisch uit nu al. Er zijn ditmaal 5 pontons die er zijn. Er zijn 7 rennersbruggen, onder andere. We bouwen tribunes ook. Dus het is helemaal anders dan een reguliere vestingcross nu. Maar dat mag ook wel voor een wereldkampioenschap. Ja, dat moet je uitpakken. Dat moeten we helemaal uitpakken. We hebben ook beloofd dat we zouden uitpakken. En ik denk dat we op dit moment onze belofte wel aan het nakomen zijn. Hoor je wel eens een wanklank? In aanloop naar het evenement waren er wel wat wanklanken natuurlijk, want wat we ook begrijpen, want niet iedereen kan fan zijn van een evenement natuurlijk, of van het veldrijden op zich. Maar de klanken die we nu horen en de commentaren van mensen is eigenlijk vooral dat het er gewoon fantastisch en geweldig uitziet. Natuurlijk is er een beetje overlast, maar dat lijkt de omwonenden nauwelijks te deren. Je kan een tijdje Hulst niet zo goed in en uit, maar dat kan me echt niet schelen. Het is voor het grotere doel en ik denk Hulst staat op de kaart op deze manier. Kijk, ik denk dat je niet altijd in geld kan uitdrukken wat het precies kost en wat het dan oplevert. Maar alleen al het gevoel van trots dat iedereen heeft, ik denk dat dat al heel wat waard is. Volgende week vrijdag begint het WK. Tot dan moet er nog steeds veel gebeuren. Maar van zenuwen is bij de organisatie nog weinig te merken. De spannende momenten zullen er nog wel aankomen als het evenement dichterbij komt. Maar eigenlijk heb ik wel het gevoel dat we eigenlijk wel alles onder controle hebben op dit moment.
Er worden 50.000 toeschouwers verwacht met een hele bijzondere. Vandaag werd bekendgemaakt dat ook koning Willem-Alexander naar Hulst komt voor het WK. Na de finish zal hij een praatje maken met de winnaar en de nummers 2 en 3. Het was een fraaie winterdag met veel zon en weinig wind. Het bleef ook overal droog. Het werd een graad of 8. Morgen wisselen wolken en zon elkaar af. De temperatuur blijft ongeveer hetzelfde. Ook de rest van de week weinig verandering. Maar in het weekend wordt het weer een heel stuk kouder. De fractievoorzitter van de PVV in Provinciale Staten van Zeeland zegt Geert Wilders onvoorwaardelijk trouw te blijven. Dat als reactie op de afsplitsing van een aantal PVV-leden in de Tweede Kamer. Meer hierover lees je online op onze site en in de app. Tot zover deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.